dit liedje vandaag is gedraaid? Nee, het is gewoon geselecteerd. Oh, ik zie niemand. Ja, ze zijn, je weet over het algemeen, want hoor, altijd heel kort, hè. We gaan even, ja, anders zien we elkaar niet. Ik zie die twee dames tegenover ons, tegenover mij. En één hier, zo. Ja, kan je draaien. En jullie zijn muzikanten, dus het lukt wel met die microfoon, toch? Zeker. Jawel. Ja, die mag ook lager, die microfoon. Super, ja. Kijk eens aan. Oh, wacht eens even. Ja, luister vrienden van de Radio Boomstel. We zijn nog even, kijk zoals het altijd bij het programma Music Power aan toe gaat. Het is altijd wel een beetje hectisch hier zo. We hebben een nieuwe toeltje meegekregen, dus daar moeten die gasten even kijken. Goedenavond, ik wil bijna zeggen. Goedenavond bijna, ja. Ja, goedenavond. Kijk, we hebben nou de hele tijd om zitten roepen van we hebben Tangi Turu in the building. Tangi Turu. Gaan we Javaans of gaan we Nederlands? Alles champur, hè? Camporan. We gaan het We gewoon zijn gezellig nog aan het leren, toch? Ja, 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 laten we ja. gewoon even lekker uitproberen live. Nee, precies, ja. Voordat het zover is, dacht ik, nou, ik ga even aan jullie vragen om je natuurlijk voor te stellen. Want ik heb niet voor niets Didi Kempot gedraaid. Ja, ik hoor Laten we het. daarmee beginnen. Wie zong daar net ook alweer Didi Kempot met? Ja, dat ben ik. Dat ben jij. Wie ben je ook alweer? Arto Tianti. Ja, Arto Tianti. Ja. Kijk eens aan. Kijk, Arto Tianti in de building. Luister, vrienden van de Radio Boomstel. Ja. En naast je heb je ook een jonge dame bij je. Zeker. Wie is zij? Kurang, ja? Nou, ik denk dat ze zichzelf wel ook wilt voorstellen. Sugendalu, bapak-bapak lan ibu-ibu, lan muda-mudi, nami kulo Tris Joni Iro Kromo. Kijk. Ja. Dat begint heel goed, hè? Dat Ja, begint heb ik het heel goed gedaan? goed. Ja, zeker. En één heer, ik dacht voor de afwisseling, jullie komen met de chaperone, maar dat is niet zo. Hij hoort gewoon bij die groep. Hoort er gewoon bij. klopt. Ja, Helemaal. Als chauffeur, ik kom deze twee dames brengen en ik ga hier zitten, maar ik moet hier zitten van Singo. Ja, je moet. Ik moet. Ik ben onderdeel van Tangi Turu. Ja, Maar dus. goedenavond, beste luisteraars. Ik ben Paul. Ja, geen onbekende eigenlijk. Je bent muzikant ook, alle Ik drie. ben, ja, muzikant. Ja, Tuti ook natuurlijk, of Ja. Tianti. Ja, eigenlijk opgetreden met Ashoesje, Eddie Assan onder andere. Ja. Ashoesje ook Didi Kempot, zo in Nederland. Volgens Ja. mij. Ja. En Trishoni is ook een artiest, maar zij kan heel goed dansen. Ja. En ook rappen en zingen trouwens. Kijk Dus, eens, kijk eens. Zo vullen we elkaar aan. Maar- ja. Zeker. Daar komen we straks Komen we op zo, terug. Ja. ja. Maar het is heel leuk. Ik heb dus geappt naar de groep. Vandaar dat we ook achtergrondfiguranten hebben. Eigenlijk, wauw. hè. Zo gezellig. Ja. Ik zeg van, Tangi Turu komt naar de studio. Huh? Wie is dat? Ik bedoel, ja. Ja, de meeste omroepen weten dat wel, want ze draaien dat nummer. Ja. Want jullie hebben dit jaar 2 nummers bij ons uitgebracht, hè, waarvan 1 dus een poos geleden. Maar daar blijft het niet bij, want jullie zijn Nee. een druk, Ja, we houden van om creatief bezig te zijn. Dus Maar- het prikkelde meteen naar de eerste release. Want ik kan het eigenlijk niet plaatsen, maar hoe is het ons? Laten we beginnen bij het begin. Ja, dat zou Ja. mooi zijn. Ja. Ja. Begin bij het begin met de naam. Tangi Turu. Tangi Turu. Is het een wake-up call, moeten we zien? Of we worden allemaal wakker geschud? Ja, ja, wat, ja. Wat zit erachter eigenlijk? Ja. Ja, gelaagde Nou, betekenis. Gelaagde betekenis. En ik vind het ook wel mooi dat Singo meteen ook gelijk Met de deur in gelijk huis de vallen, juiste, ja. weet je. Want het is inderdaad een wake-up call. Ja. En we zullen zo meteen ook uitleggen waarom het een wake-up call is. Dat het zou een wake-up call kunnen zijn voor ons, maar ook voor de luisteraars. Ja. Maar wat Toetie net zei, het is een naam met een gelaagde betekenis eigenlijk. Dus dat, zal ik alvast de eerste verklappen? Ja, zeker. Nee? Zeker. Ja, doe maar. Eentje daarvan is Tangi Turu. Betekent dat natuurlijk, zoals jullie weten of zoals de meesten weten, wakker worden of ontwaken uit de slaap. En voor ons was het eigenlijk
ja, we voelden ons verantwoordelijk om mede bij te dragen aan hoe moet ik het zeggen, aan het verbreden van het repertoire van Pop Jawa. En gewoon eigenlijk zo dat Javanen keuze hebben uit verschillende muziekstijlen. Want we hebben nu natuurlijk de huidige Pop Jawa die er is. En dat is gewoon hartstikke tof dat het er is. Maar we voelden zoiets van, we willen gewoon bijdragen aan het verbreden van het repertoire. Dus ja, dat is eigenlijk een van de betekenissen. Een van de betekenissen, inderdaad. Ja. Ja. En daarnaast... Ja, daarnaast? Ja, en dat is nog niet daarnaast uit, schudden we ook onze luisteraars en onszelf eigenlijk wakker om ons meer te verdiepen in de Javaanse taal. Want daar gaat onze debuutsingle ook over. En om terug te komen op de vraag, hoe is de naam Tangituro ontstaan voor deze groep? Het is eigenlijk andersom ontstaan. Dus we begonnen niet met het verzinnen van een groepsnaam. Ja. Maar de groepsnaam is eigenlijk ontstaan, of hebben we eigenlijk in het leven geroepen na het schrijven van onze debuutsingle Ngomong Chobo. Nou, Ja, toen gingen we brainstormen en zoeken naar de naam uiteindelijk. ja. En op een gegeven moment dachten we van, oh ja, Tangituro, dat is best wel pakkend. Ja. En we hadden meteen, het ging echt heel natuurlijk. Ja. Alle drie zaten op dezelfde lijn. Van, het heeft meerdere betekenissen. En ook een stukje bewustwording natuurlijk. Van op een leuke manier omgaan met taal, creativiteit erin stoppen. Elkaar motiveren. Dus, Maar ook anderen motiveren. En denk anderen ik, toch? motiveren Ja. vooral. Ja. Ja, en dat begint het natuurlijk ook eerst bij onszelf. Ja. Want dan straalt het ook uit. En we hopen dat we mensen kunnen meekrijgen Ja. in ons enthousiasme. Ja, maar dat is ook zo leuk, want je hoort, de laatste jaren hoor je regelmatig als je naar een feestje gaat, iedereen klaagt steen en been van de Javaanse muziek blijft maar op één level of één stijl, weet je. Er is geen verandering en jullie komen dus daarmee met zo'n rap en hip-hop beats, alles door elkaar. Ik bedoel, het is heel leuk ook om eigenlijk jongeren te laten interesseren in Javaanse muziek. Ja. Daar, de jongeren, dat zijn de toekomst. Ik bedoel, een voorbeeld, Tuti Artutianti, je hebt ook met Didi Kempot gezongen, opgetreden. Ja. Hij was degene die de jongeren, iedereen zo ver wist te krijgen om naar Javaans muziek te luisteren. Want toch? En dat valt nu weg. En wij hopen dat jullie ook die kant op gaan. En niet bij deze twee nummers gaat blijven. Hè? Nee, want we jullie doen ons zijn nog, best. los daarvan zijn jullie ook ondernemers, hè? Ja. Ja. En dan alle drie eigenlijk ondernemers. Ja, we ondernemen eigenlijk op onze eigen unieke manier. Ja. Ik niet net zoals Artutianti en Paul. Dus... Oké. En ondanks die drukte, we hebben dus deze afspraak al een paar weken terug, hè? Ja, I know. Iedere Maar keer, als je een met beetje een groep schuiven. komt, dan moet iedereen mee kunnen, Ja, toch? ik wilde gewoon per se met z'n drie hier Mhm. zijn. Omdat wij zijn natuurlijk Tangituro. Ja. En iedereen heeft zo zijn... Maar zijn jullie nu al echt wakker? Ja. We gaan weer bijna slapen. Dus Ik moest even nadenken. Ja, maar hoe zit het in de omgeving, in jullie omgeving, toen jullie dus met die naam kwam, Tangituro, hoe was hun reactie dan? We kregen meteen onwijs veel enthousiaste reacties. Ja. Positief En allemaal. Allemaal Ja. positief. En ook reacties zoals, yes, eindelijk, even wat anders. Ja. Even een Javaanse of Surinaams-Javaanse groep die een beetje de grenzen probeert en durft te verleggen. Ja. En een andere weg in durven te slaan. Dus het was wel echt meteen positief. Ja, heel leuk hoor. Ik heb, dat is heel, ik heb het net met jullie erover gehad. Toch heel leuk, heel lief van Artutianti om mij te appen van, hey Sing, we hebben een nieuwe single. We houden al Ja. contact. Oké, ja. Leuk. Ja. ja, nee. Ja. Nee, maar dat was heel enthousiast. Ik was heel enthousiast. Ik hoorde dat nummer. Ja. Heel leuk te En horen. heel catchy en leuk. Ja. Ja, het is echt, vooral die beat echt Lekker vol. Hè. stevig. Ik bedoel, Ja. En dan vind ik het heel heerlijk om
echt met volume op maximaal te luisteren. Wauw. Dat is goed te horen. Ja, Ja. Mooi dat je het kan waarderen. in Ja, ieder geval. dat is, kijk, ik moet eerlijk in zijn. Ik vind het heel leuk. Ik hoop dat de luisteraars ook leuk vinden. Ja. En ik hoop dat jullie ook heel veel mensen weten te bereiken met jullie nieuwe weg die jullie in willen gaan. Ja. Als groep zijnde. Jullie zijn net begonnen met deze groep, toch? Ja. Ja. Was het dit jaar nog? Of liep je al met een... Eind vorig jaar. Eind vorig jaar. Grappig is eigenlijk Vertel maar. dat ik persoonlijk sprak. Ik weet niet of dat over de WhatsApp ging of telefonisch. Ja, dat was... Maar- dat Ja, was of jullie kwamen elkaar weer tegen. via de app, ja. Via de app. Ja, Klopt, ja. ze zei van laten we een keer iets leuks doen. En ik vroeg aan Tishoni, wat gaan we dan doen? Wat wil je doen? Toen zei ze meteen van ik wil een liedje schrijven. Ja, of laten we voor de de grap studio ingaan. een liedje schrijven. Ja, voor de grap. En ik legde het idee ook voor aan Toetie. En Toetie was ook meteen enthousiast. Dus eigenlijk hadden we meteen 3 enthousiaste creatievelingen die meteen aan de slag gingen. Ja. En dat was eind vorig jaar. Eind vorig jaar. Alleen Gomong Joa kwam volgens mij februari uit. Ja. Zoiets, hè? Ja. Maar het is wel grappig, want om heel eerlijk te zijn, en misschien moeten we dat straks ook vertellen over wat de tekst nou inhoudt van het eerste nummer en waarom we daarvoor gekozen hebben. Maar eigenlijk in absolute tijd hebben we het nummer misschien binnen een dag geschreven Ja. en geproduceerd en gemixt en alles. Ja. De videoclip duurde misschien net iets langer, want we doen het natuurlijk met weinig middelen. En we hebben eigenlijk gewoon heel veel zelf gedaan, de video. Ja. We hebben hier en daar wel wat hulp gekregen, dus ik kijk jullie ook aan. Ja, en ik die- hoop ook niet dat ik mensen vergeet. Maar bijvoorbeeld, neefje van Toetie heeft het eerste nummer gemixt voor ons. Ja, wat nog meer? Ja, mensen hebben bijvoorbeeld geholpen met de taal. Ja. Want wij- met schrijven. Ja, met precies. schrijven. Wij- Ja. wij doen wel heel de checks stoer. gedaan, enzovoort. Ja. En ja, we schakelen wel onze hulplijnen in. Precies. En mijn vader is een hele Ja, goede precies. hulplijn. Die bel ik altijd, die stoor Ja. ik altijd, mag ik altijd storen, gelukkig. Dat wou ik Dus zeggen. dat, Ik dacht, je kan bij iemand aankloppen. Ja, Dus, heel ja. fijn. En Steve Ja. natuurlijk En, ook. Ja. Ja. Shout-out naar papa Steve Papa Steve. Noyorijo. Ja. zeker. Ja, leuk, Ja. leuk, leuk. Maar je had het over van jullie hebben het alles een beetje zelf gedaan. Hè? Want Ja. Paul, we kennen jou ondertussen. Je bent Ja. muzikant, je arrangeert, je Ja. produceert, je maakt video's, je maakt filmpjes. Dus alles hebben jullie in huis. We hebben alles in huis. Ik moet wel eerlijk toegeven dat ik de laatste jaren veel minder produceer, Ja. muziek produceer, maar juist heel veel video maak. Ja. En ik had zoiets van, ja nee, dit wil ik toch wel zelf doen in eerste instantie. Ja. Want we zeiden net wel van, wij zijn Tangi True met z'n drieën. Maar we staan er zeker voor open en dat is ook een van onze doelstellingen. Om gewoon samen te werken met andere creatievelingen. Of dat nou op gebied is van video of gebied van tekstschrijven of muziekproductie. Ja. Ja, dus bij deze ook, als je je groepen Ja, voelt, precies, laat het ook weten. Want we willen gewoon beweging brengen. Dat is eigenlijk wat we willen doen met Tangi True. Ja. Dus dat is ook weer een laag van de betekenis van Tangi True. Maar eigenlijk beweging brengen. En als ik jou mag verbeteren, Singo, want ook voor de luisteraars die heel scherp luisteren. Want je zei net van dat we willen veranderen. We willen verandering brengen, maar we willen eigenlijk verbreden. Ja. We hebben heel veel respect voor de muziek die er nu is en wat er ook nog aankomt. Ja. Maar het is inderdaad meer het verbreden van dat er gewoon meer smaken zijn. Ja. Want als je kijkt naar andertalige muziek. Ja, je praat natuurlijk over jazz, over klassiek, over hip-hop, urban R&B en ga zo maar door. En wij voelden dus ook van, we willen verbreden. Ja. Dat ook de Javaanse jongeren, maar ook ouderen, gewoon meer te kiezen hebben. Ja. Dat is En de taal natuurlijk ook. Ja. De taal. Ja, een stukje educatief. Het is tweeledig, hè? Ja, je ja. je wil de muziek verbreden, maar de taal nog steeds... Ja, gewoon toegankelijk Ja. maken sowieso. Ja. Lekker meezingen. Ja. Je hoeft je niet te schamen. Ik denk dat we daar Ja. wel... Ja, zeker. hopelijk mee, Want wat ik wilde zeggen, we doen wel stoer, hè, dat we Javaans kunnen praten en deze dingen, maar dat is echt helemaal niet zo hoor. Wel een beetje. Alle beetje We kunnen zelf, hè? Alle beetjes. Echt waar, ik dacht... We gebruiken we eigenlijk ons vocabulaire, dus eigenlijk ons woordenschat, wat wij nu momenteel hebben, om onze teksten te schrijven. Ja. En zo willen we eigenlijk de drempel voor iedereen verlagen die het net zo leuk vindt om met muziek om te gaan Ja. of met En met taal. muziek bezig te zijn en met taal en meer te leren. Ja. Ja. En het Ja. is een heel leuk
leuk proces. Nee, We maar- hebben maar- superveel lol. Maar gewoon. maar dat is het toch, je begint ergens mee. Ik bedoel, ja, al is het heel basis of makkelijke woorden gebruiken. Ja. Maar daar begin je mee. Als je daar niet mee begint, je gaat gelijk de trap of je lat hoger zetten. Dan Ja, wordt het best wel lastig. Ik bedoel, voordat we verder gaan met ons gesprek, wil ik toch even dat nummer draaien. We gaan Ja, terug leuk. in de tijd. In februari werd het uitgebracht en Tangi Turu. We hebben het er al over. Binnen een uur hadden jullie dat geschreven. Maar jullie kennen elkaar al heel lang? Ja. Ik ken Paul sowieso best lang. Serieus? Ja. Nee. Het is geen verrassing, denk Ja. ik. En Paul en ik kennen elkaar eigenlijk sinds... ja, Ook heel Paul lang. sinds- Best wel lang, ja. Paul kent mij sinds dat ik geboren Geboren was. ben eigenlijk. Ja. Ja. Ja, Ja. geboren ben inderdaad, want we zijn familie. Ja. Paul is mijn neef. Oké. Ja, Kijk. en zo kennen we elkaar. Nou, we gaan even naar jullie eerste single luisteren. Ja, leuk, Dat leuk. is, als jullie dat willen aankondigen. Je Ja? bent in één keer verlegen. Wij zijn Tangi Tangi Teru. Teru en dit is Ngomong Jawa. Waduh, kowe itu ngomong Jawa. Lah yo toh. Jawa. Aku bisa ngomong Jawa. Aku bisa ngomong Jawa. Aku bisa ngomong Jawa. Aku bisa ngomong Jawa. Ayo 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 ngomong Jawa. Siji, loro, telu, papat lah ibu. Ojo isi wedi nesu. Ojo meneng ojo turu. Aku ganteng, kowe ayu. Durang ngatus wonge mampu. Golek klambi karo sepatu. Kowe ojo guyu aku. Limo neneng gelem. Dapat tasulemu pelem. Pinter goblok bebarengan. Montore larang sarapan. Wong lanang ayu malam minggu. Kena ngopo iki iku. Kemayune kono kene kucing kentut kembeng kleru. Pitu, wolu, songo tangi turu. Lagu iki saiki melayu lali aku. Renteyak kosong, ojo percaya. Ayo mangan bami nasi satu telo. Wis mangan kowe? Iyo, wis wareg aku. Kok malah kentut dah. Aku bisa ngomong Jawa. Aku bisa ngomong Jawa. Aku bisa ngomong Jawa. Aku bisa ngomong Jawa. Ayo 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 ngomong Jawa. Oh ja. Ayo ngomong Jawa. Yeah. Dat was dus Tangi Turu. Ja, dat komt regelmatig voor hoor. En ik zag jullie zo smilen. Een grens van oor tot oor. Ja. Terwijl eigenlijk ook al bijna 7 maandjes al uit is. Hè? Ja. Ja. En gewoon, jullie zitten hier zo in de studio bij Radio Bonstudio. Dan hoor je dat nummer, dan denk je van, Ja. oh, Ja. oké. Het is toch ons kindje. Zo Ja, voelt het wel. ja. Zo voelt het ook. Zo voelt het. Ja, jullie zijn dus bezig geweest met schrijven. Je hebt het over verbreden van die muziek en zo. Maar wat kunnen we dan verwachten? Is hetzelfde straatje ga je ook in die richting van jazz en dat bossa nova en noem maar op? Of zeg je dat, nee, dat is mijn straatje niet, want Trescioni, die is meer hiphopper, dus dan gaan we die kant op. Ja. Wat is het? Nou, eigenlijk
Ja, we bespreken gewoon heel veel met elkaar en ik heb de eerste 2 nummers heb ik geproduceerd. Ja. En dat heb ik gedaan ook in overleg met Trishoni en Tutti. Ja. Van ja, wat willen we doen, waar willen we naartoe, hoe willen we klinken. Dus het zal wel een beetje deze kant blijven. Ondanks dat we van heel veel verschillende soorten muziek houden, is het toch wel ook belangrijk om een bepaalde identiteit te hebben. En het moet vooral toegankelijk zijn. En toegankelijk is natuurlijk in de maatschappij hier, maar ik denk ook gewoon worldwide, is dat gewoon pop, mainstream pop. Maar wat we ook wel belangrijk vinden is dat het gewoon, je noemde net zelf ook, gewoon een lekkere stevige beat, waarop mensen gewoon lekker kunnen dansen, maar vooral een feel-good vibe heeft. Ja. Dus ik denk dat we wel een beetje in deze hoek gaan blijven. Ja. Oké. Nou, ik zie Trishoni al smilen van ja. Ze zit altijd vol energie. Ja, want jij doet aan hip-hop dansen, hè? Of zo? Klopt, Ja. klopt. Ik ben best wel lang bezig geweest En met nog steeds. dans. Ja? Nu niet meer. Ik was onder andere dansdocent. Ik gaf les in de dansstijl popping. En ik deed ook competities. Wauw. En Wereldwijd ook, hè? Ja, toch wel wereldwijd. Omdat, Mag je gewoon zeggen, hoor, maar Trishoni. ja, te zeggen. Ja. Altijd bescheidenheid. Ja. Hè? Ja, en ik doe dat natuurlijk niet vaak, dat ik hierover vertel. En vooral niet op de radio. Ja. Maar waarom? Waarom ik vind niet? echt, Het is toch leuk, dat heb je gedaan. Ik bedoel zeker, wel- ik vind het onwijs leuk. Ook iets om trots op te zijn. Ja, zeker. En nu ben ik een hele andere weg ingeslagen. En ben ik samen met Tutti en Paul met muziek bezig. En ja, als je muziek maakt, dan maak je ook weer ruimte voor dans. Ja. En het mooie is dat we in de videoclip, Ja, die ik Nooie zag een paar Key, moves. hebben we dus in de dansje Heel lang over verwerkt. Ja. En op die manier kon ik ook weer bezig zijn met dans. En dat heeft dat hele gevoel weer teruggebracht. Ik kon weer lekker creatief bezig zijn. Ik ben er heel blij om. En ik ben heel dankbaar. En ook dat Paul en Tutti daarvoor openstaan. En dat we eigenlijk onze creatieve ideeën echt met elkaar kunnen delen. En dat wij toch wel vaak op één lijn zitten wat betreft wat wij leuk vinden. En elkaar de ruimte geven, sparren met elkaar. Spannen met elkaar. Klopt. Ja, dat Maar is echt... had je ooit gedacht dat je zou gaan rappen en zo in het Javaans? In het Javaans, nou, het was eigenlijk heel lang een soort van wilde droom geweest. Toch wel? Ja, zeker. En ik heb bijvoorbeeld in 2011 heb ik ook Javaanse taallessen gevolgd. En een van de gedachten daarbij was dus dat ik dan liedjes zou kunnen schrijven in het Javaans. En heel veel jaren later, nu in 2024, doe ik dat echt. En dat voelt echt onwijs goed. Nice. En ik ben blij dat ik Tutti en Paul heb gevonden die er ook... Ik ga even iets delen, want deel wat. iets wat mij wel geraakt heeft. En ik denk dat die ook... we spreken elkaar natuurlijk vaak en vooral in het begin ook. En wat we doen ook uitgesproken naar elkaar van wat dit met ons persoonlijk doet. En wat Trishoni toen heeft gezegd. Ze zei van vroeger toen ik klein was, verlangde ik eigenlijk naar een Javaanse popgroep. Dat was er toen niet, om welke reden dan ook. Maar het doet haar zoveel dat zij dit nu zelf mag doen. En dan ook nog eens met ons. Dus ja, mijn stem gaat misschien een beetje trillen nu, maar dat heeft me wel echt geraakt. Ja. Het is wel mooi dat het nu zo allemaal samenkomt. Ja. Dus, Klopt. Nee, dat is Ja. dankbaar. Zeker Paul. Ja, mooi dat je dit Hebben jullie daarvoor ook, houdt. hebben jullie ook erover bij stilgestaan als jullie geboekt zouden worden? Ik bedoel, als Tangitour, zouden jullie dat ook Willen. willen? Daar staan we zeker voor open. Ja. Ja? Ja. Ja. Hebben we wel over gehad, inderdaad. Ja. We zijn ook, we willen ook, degene die ons gevraagd heeft ook niet te cool doen, maar we zijn al meerdere malen gevraagd eigenlijk. Alleen door omstandigheden hebben we nee gezegd. En dat was niet omwille van dat wij het zelf niet willen. Maar het kwam even net niet uit met, wat was het? Ja, Planning planning, en drukte. Ja. Maar ja, om op je vraag terug te komen, ja tuurlijk, we staan er altijd wel voor open hoor. Oké. Het is echt, Ja, het lijkt me ook leuk voor de afwisseling. Wat je zegt, het is heel anders dan wat we gewend zijn van tegenwoordig komt iedereen met zo'n backing. Ja. En het is toch leuk om jullie
Behalve te horen rappen, maar ook die zien dansen. danspasjes doen. Hè? Iedereen mee. Ja, Ja. Dat lijkt ons wel leuk. En dat je het hele publiek zo ver Meekrijgt. krijgt om Ja. mee Ja, zo nice. te Dat gaan zou echt bouncen op die beat of zo. Ja. Zou wel tof zijn. Ja. Ja. Ja, want behalve Tangituru ben je ook, met name jullie tweetjes, zijn jullie ook druk bezig met filmen, maar Ja. ook met Boogiebox. Met Boogiebox de band, inderdaad. Ja, En- we doen... en ik hoor jullie van, jullie werden gevraagd als Tangituru om op te treden, jullie hebben geen tijd. En nu hoor ik Boogiebox. Ja. Hoe dan? Ja. ja, De het tijd. is- Even terug, het is niet dat we geen tijd hebben, Ja. want voor leuke dingen moet je tijd maken, maar Ja. het kwam even qua tijd niet uit. Ja. Maar dat zal in de toekomst, het is per periode natuurlijk, van soms komt het wel uit en soms niet. Maar wat was je vraag over Boogiebox? Ja, dus vandaar, waar halen jullie de tijd? Want je zei van, het kwam Ja. niet goed gelegen uit. Los zo. van Boogiebox, Ja. hebben jullie ook nog waren jullie ook nog bezig met een Ja. podcast? ja, we Ja, doen lekker veel. ja. We zijn lekker bezig. Ja. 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 Heel En dan leuk. ook nog eens privé. Dus, Dus- het is heel lastig om die balans Ja. daarin te vinden. Maar Ja. Ja, dus, en jullie kwamen hier met een doel. Jullie hadden een doel voor ogen. Wat is het grote doel wat jullie dus... ja, ik persoonlijk, met Tangituru, ja? de single, ja, dat educatieve denk ik, het motiveren. Ja. Eigenlijk alle punten die we net hebben genoemd over de vraag wat betekent Tangituru voor ons. Dus Ja. die gelaagdheid, dat het niet alleen maar heel simpel Wakker de worden, Nederlandse vertaling wakker Ja. worden is. Dus Ja. het heeft zoveel meer inhoud, de beleving, Ja. ja alles Ik gewoon. denk eigenlijk het grotere doel is om de Javaanse taal dat het niet verloren te bewaren. gaat. Ja. En als wij daarin kunnen bijdragen, dan graag. Dus dat doen wij dan op deze manier. Ik weet niet wie dat zei, maar hij is overleden hoor, maar een bekende filosoof zei toch ook een keer van, als de taal verdwijnt van een volk, dan verdwijnt ook het volk. volk, ja. Ja, je En identiteit. we vinden het zo jammer. En we hadden het net toevallig hadden het erover toen je Mumonjo draaide. Dat als jij of collega's of wie dan ook met Javaanse taal bezig zijn of Javaans spreken en er worden fouten gemaakt, dat jullie dan verbeterd worden op een goede manier, op een goede manier educatie geven, motiveren, stimuleren. Nou, dat hebben wij, persoonlijk hebben wij dat anders meegemaakt. En dat horen we helaas ook van andere jongeren. Dat als zij Javaans spreken van ngomong Jawa maar kado accent Ja. of Nederlands accent of met verkeerde uitspraken en dat soort dingen. En op een demotiverende manier juist. Dus ik ben blij te horen dat jij ook zeg maar het anders ervaart. Ja. Want dat zou van ons wel vaker mogen. En ja, dat eigenlijk van wees niet bang, want Ja, help elkaar. help Nee, elkaar. maar, Ja. maar dat is er zo. En inderdaad, er zijn inderdaad wat mensen die gelijk je zeggen van, oh ja, je praat Javans met, jij hebt te veel aardappel gegeten. Ja, precies. Ja. Maar daar gaat het niet uit. Het feit dat degene de moeite heeft genomen om toch te proberen, ja, help degene, Ja. zou Ja. ik maar zeggen. Ja, toch? Ja, helemaal eens. Ja, Ja. kijk, in het verleden hadden we collega's, omroepers bij ons, die nooit Javans sprak. En op de radio, foutief, maar de luisteraars Ja. bellen naar de studio van, oh, dit moet je zo zeggen, je wordt verbeterd en zo leer je van elkaar. En we moeten voor elkaar zijn. Ik bedoel, wil je dus als Ja. jongeren Javans praten, Ja. gewoon proberen. Ja. En door fouten te maken leer je. Zeker, Ja, zeker. toch? Dus, Het geldt ook voor onze muziek, hè, Singo. Ik bedoel, als er mensen zijn die fouten Ja. ontdekt hebben op uitspraak, op schrijfwijze. Daar zijn we heel benieuwd naar. ja, dat gewoon contact weten. ons gewoon. Ja. Ja. Hoor, Ja. ik, We staan voor open. vind alles lekker wat in de oren lekker klinkt. Echt waar. Ik heb helemaal geen verstand van muziek om eerlijk te zijn. Ik vind het goed als het lekker in de oren klinkt. En als een catchy tekst heeft. Een meezinger. Dat vind ik allemaal mooi. Ja, ja. En leuke van deze twee nummers. Over het algemeen krijgen we ook binnen van, ja, zing. Die jongens tegenwoordig medleys maken ze. En of ze maken een nieuwe song. Dan aku seneng kowe slira mu dit en slima. Ja. Dat is alleen. Maar jullie komen met iets anders. Alledaagse met een dingen. ander onderwerp. Ja, precies. Ja. En dat is nog heel leuk. Ik bedoel, ik hoop dat jullie nog meer feedback krijgen. En dat jullie nog meer inspiratie krijgen. En dat jullie
jullie gewoon blijven doorgaan. Ja, en heel veel jongeren weten te inspireren om toch ook hetzelfde te gaan doen. Ja. Ja, toch? Ja, of samen. Ja, of Met ons. samen. Kijk. Ja, zeker. Ja, er zijn echt superveel muzikanten, Ja. ook van onze afkomst. En het zou echt tof zijn als die ons ook contacten. Ja. Ja. Dat zou ik in ieder geval echt tof vinden. Ja. Ja, we zijn gewoon van het samen doen, weet je. Ja. Ik bedoel, Ja. samen is altijd leuker dan alleen, toch? En, Ja, dat is ook zo. Gewoon de vibe doorgeven, de trillingen doorgeven. Ja. En hopelijk worden we dan ook opgemerkt. En ik zeg ook altijd, en we staan er alle drie zo in, het gaat ons niet om de shine. Dus als we opgemerkt willen worden, dan is het meer van, hey, ja, laat die trilling doorgaan. Als weet je, Ja. je gooit een steen in het water En dan en ga je je die die- trillingen, precies. Ja. En dat zouden we wel tof vinden. Zeker, we dat, hopen echt op een sneeuwbal-effect met wat Ja. wij doen. Ja. En jullie tweede nummer, Tino Iki. ja. Wat wil je daarmee zeggen? Het belangrijkste is dat we eigenlijk met Ngomong Jowo, het stukje educatie wat daarin zit, eigenlijk alles is educatie, want we zeggen de hele dagelijkse dingen inderdaad. Maar daar hadden we het over tellen. Voor de scherpe luisteraars, elk couplet begon dus met te tellen. Ja. Ja. En ja, een stukje voor Dino Key, de lyrics die daarin zitten. Ja, daar heb je natuurlijk de dagen van de week. Ja. Omdat wat we daar bezingen of rappen, om het zo maar te noemen. Ja. Dat zijn ook dagelijkse dingen die we Ja. doen van 's ochtends opstaan tot avond samen zijn en genieten met je dierbaren. Ja, en een stukje daarvoor nog eigenlijk, dat we dan bij elkaar komen en dan uitspreken naar elkaar toe van oké, wat willen we met een volgend nummer? Ja, en we hadden alle drie wel van dankbaar zijn voor elke dag, Voor elke die, dag, die je juist. wordt gegeven. Ja. En dat vonden we wel een mooie startpunt. Ja. Ja. klopt. Dus, En dan het zo verwerken ook van de dagen Ja. van de week Klopt. in Ja. het nummer. Ja. En dat je dat dan ook weer leert. Ja. Ja. En dan meer zinnen. Ja, Vergeleken met, inderdaad. ja. Maar Mooi de zo. opnames, hè, het Ja. rappen en zo, is dat Ja. in één keer opgenomen of een aantal keren? Ja, ja, op zich. zo gaat goed het zijn we wel. nou. Nee. Ik geloof er niks van. Ik geloof er Iets niks van van. 1000 takes of zo. Ja, denk ik. ja. Bij mij doet dat altijd het langste. ja. Normaal ben ik natuurlijk ook achter de knoppen. Ja. Of het nou met video is of met muziek. Maar nu, Dan is het makkelijker om een commentaar te leveren van, hey, Klopt. zo moet je het doen. Klopt. Ja, ja. En nu krijg ik van deze twee dames te horen van je kent je tekst niet. Of je moet het toch zo doen en zo doen. Maar dat vind ik alleen maar leuk, zo leren. Ja. Nee, jullie hebben plezier. Ik zie het. Jullie shinen nu. Ja. Jullie hebben echt plezier in. En zijn jullie al bezig met de volgende opvolger van dit bijvoorbeeld? Nou, In ons hoofd wel. Ja, hoofd wel, ja. Jij hebt Creativiteit sowieso al blijft ideeën doorgaan. gedeeld. Ja. Er zijn zoveel verschillende onderwerpen om... Klopt. daarom. Ja. Ja, je kunt het echt Ja, van, toch? over van alles en nog wat Ja. hebben. Ja. Ja. Maar we blijven eigenlijk doorgaan met ideeën delen, creativiteit Ja. delen. En dat is wat bij ons niet ophoudt. Ja. Dus, Hey, maar misschien is dat ook leuk trouwens. Hè? Als luisteraars gewoon zelf ideeën hebben. Van ja, laat het ook gewoon weten. Weet je? Ja, ook, ook wij zijn nog heel steeds leuk lerende idee. natuurlijk. Dus Ja. Ja, Ja. goeie. Ja. In principe zou dat ook... Dus, Ja, laat maar weten. weten. Ja. Joyce zien. Ja. Nee, maar dat is het ook, hè. Ik vind het heel leuk jullie hier te mogen hebben, ontvangen bedoel ik. En zo enthousiast klinken jullie. En ik hoop echt dat jullie nog steeds heel enthousiast doorgaan met dit project. Hè. En ook die podcast. Is het... dit jaar waren jullie begonnen of was het ook... Zo even terugdenken. Dit jaar denk ik Was wel. het dit jaar? Of vorig jaar. Ik weet niet, we doen zoveel Ja. zien. Dat is zo. Ja. Nee, we zijn. Nee, Het is vorig nu jaar eventjes. was het, Vorig jaar wel zijn de ter sprake opnames begonnen. gekomen. Ja. Ja. Nee, ja. Het is nu eventjes on hold. Ja. Ook door de verschillende agenda's die de personen hadden die zeg maar hoe moet ik zeggen, gemoeid waren met de opnames en de hele productie. Ja, maar wie weet. Ik bedoel, de intentie is er nog wel om gewoon door te gaan hiermee. Genoeg Dus onderwerpen we gaan, ook om Ja, te maar bespreken. het is Ja. toch leuk? Ik bedoel, je hebt verschillende docu's of Ja. series die elk jaar met een nieuw seizoen komen. Ja, klopt. Dus misschien is dat voor volgend jaar Wie weet. Ja. seizoen Ja. 2 van Wie weet. Tunjungan Taki, hè? Tujuan Taki. Tujuan Ja, Taki, ja, Tunjungan ja. Taki, ja. En volgend jaar is natuurlijk ook nog 135 Ja. jaar. Ja. Kijk, Ja. zijn jullie al daarmee bezig? We hebben er wel Ja. over geschakeld Ja. samen, over het jaar 2025. Ja, Dat is wel een belangrijk jaar. Belangrijk jaar. Ja.
Ja, maar we kunnen nog niks laten weten. Nou, Ja. Oké, dat We is houden het voor de spannend. volgende keer als jullie hier komen. Voor de volgende uitnodiging. Ja. Maar Paul, je bent ook creatief bezig geweest. Spoken words. Spoken word? Wow, dit is echt nieuws voor Ik mij. heb, Ja, één keer had je wel. ja, ik had iets gedaan, maar dat is echt 2021 of zo. Echt helemaal niet. Ik weet niet of je dat ook bedoelt trouwens door Singo, maar ik heb me nooit echt geprofileerd als spoken word artiest of zo. Dat wil ik ook helemaal niet zijn. Maar je hebt wel ergens, was je wel gepland iets voor mij? geschreven. Gepland niet. Nee, gepland. Of in een programma of Nee, of een activiteit? Nee, dat niet. Ik heb wel een keer iets uitgebracht, maar dat was niet... Of Ja, uitgebracht. alleen op, Ik weet niet, social dat is media. zo lang geleden. Ja. Kijk, Ja. dat is het gevaar van Staat het social online? media. social media, ja, dat alles gaat lekker heel zo. snel. Nee, maar dat ging ook over dankbaarheid. Ik was toen in een bepaalde fase van mijn leven. Ging over dankbaarheid en weer bezig zijn met jouw dierbaren. En moet ik ook wel gelijk iets hierop zeggen van dat in dat jaar ook meteen mijn vader is overleden. Terwijl ik het juist had over van wees dankbaar voor je dierbaren. Dus ik vond het wel iets aparts of zo. Maar ook gewoon dankbaar en dat ik het gedaan heb en zo. Dus ik wil het niet altijd emotioneel maken in deze hele gezellige uitzending. Dus nogmaals, ik weet niet of je dat bedoelde Ja, of niet. zoiets zag ik Zoiets, voorbij ja. komen. Dus Ja. ik dacht, Ja. misschien moet ik deze gast gaan misschien. boeken voor een van onze evenementen. Ja, als Tangi Toeroe bedoel je of als spoken word? Ook, Nee. allebei. Oké, ja, Tangi Toeroe mag Ja, dan sowieso wel. Dan heb ik allebei. Dus toch heb je in één keer. alles in één klap. Ja, precies. Ja. Nee, maar spoken word artiesten zijn er sowieso veel beter. En nogmaals, ik ben geen spoken word artiest, Nee. dus dat, ik hou wel van schrijven. Ik bedoel, we schrijven onze tekst ook allemaal zelf, dus dat, op die manier zijn we wel bezig met Ja. teksten schrijven, zeg maar. Ja. Ja, Ja, een poos terug was je ook bezig geweest met Unplug. ja, klopt. Wat is er Ja. gebeurd nu? Wat Is is dat gebeurd? eenmalig? Nee hoor, nee. Ja, creativiteit en factor tijd Ja. natuurlijk speelt allemaal een rol. En inderdaad, van welke fase van je leven zit je nu? Dus ja, eigenlijk nog geen, hoe zeg je dat? Er staat nog niks op de planning, maar het is ook niet zo van nee, dat ga ik niet meer doen. Kunnen jullie mij even updaten? Want ik weet niet waar jullie het over hebben. Ik ben niet helemaal up-to-date, Ja. blijkbaar. En misschien ook voor de luisteraars die ook niet up-to-date zijn. Ja. Maar je was Nee. dus bezig met... Ja, nee. Dat was een paar jaartjes terug, hè? Ja, zeg maar toen Ook ik alweer, ja. 16 was, had ik een cd uitgebracht, Ja. genaamd Ja. Kembang Touring. Die ken ik. En mijn vader had de teksten geschreven. Ja, superleuk project. Ja. Maar ik was nog best wel jong. En je gaat gewoon mee met de flow. En wanneer had ik Unplugged uitgebracht? we waren bezig met opruimen. Oh ja, dat En ik was had die, het. ik Ja, had die, dat ik had die was cd het. in mijn hand. Opruimen, ja. Ik had die cd in mijn hand. En, Ja, inderdaad. en ik zei zo tegen Toetie van, hey, gaan we er iets leuks mee doen? Gaan we er iets mee doen? Ja, ik had zoiets van, ik wilde ook op mijn manier die cd waarderen, het project waar Toetie mee bezig was. Dus ik dacht van, misschien een idee om het nieuwe leven wil ik het niet zeggen, want het is eigenlijk nooit gestorven om het zo maar te noemen. Maar ja, gewoon weer opnieuw laten exposen eigenlijk, zeg maar. Precies. En Gewoon een dan aantal op onze nummers manier. uitgekozen. Ja. En dan net in een ander jasje. Ja. Unplugged versie. Lekker thuis opgenomen. Ja. Thuis waar Ja. ik me gewoon het fijnst voel. Ja, Met dierbare muzikanten. ja. Vrienden. En dat Ja. is dan zo... Ja, toen hij zei van, ik wil het wel doen, maar wel op één voorwaarde. Het moet lekker muzikaal zijn. ja, En gewoon wel met echte instrumenten. ja. En Toetie was eigenlijk ook degene van, Paul, ik mis hier een heel beetje streng. hype. Ik mis hier een Zou je niet zeggen, hè? een riff van een bas of ik mis Ja, hier ik heb dat van een allemaal heel cajon. goed. Gewoon qua beeldvorming weet ik eigenlijk al hoe ik het eruit wil. Ja, Ja, hoe het moet klinken, hoe ik er zelf uitzie, hoe zij eruit zien. Ja. En het was een verrassing tegelijkertijd ook voor mijn vader, want ik had eigenlijk niet zoveel gezegd erover. Hij wist wel van, ik ben iets aan het doen. ja. Toen waren we klaar met de opnames, we hadden de nummers opgenomen. En toen had ik mijn ouders thuis uitgenodigd en die zaten Laten lekker op horen. de bank. En tv ging aan en toen, Nou, pinkte niet er zo. wel een Ja. traantje weg met z'n Ja, allen. Dus kijk. dat was gewoon voor mij heel bijzonder. Ja. En wat Paul zegt, wij doen het niet voor de shine, maar het is meer gewoon, wat geeft jou die voldoening?
De innerlijke... ja, dat. Ja, ja. Ja. Is dit ook nog online te zien? Ja, zeker. Ja. Ja. Ja, check het op, check het op YouTube. Zijn jullie daarna door niemand benaderd van hé, ik wil ook zoiets gaan doen? En dan ons inzetten als... Ja. Als, productie, om op te treden. Ja, als bijvoorbeeld? als Of, Unplug, net als wat de Mandje Carso doet met al die artiesten, weet je Oh, wel? zo. Ja, zo. Nee, we zijn door niemand Nee. benaderd. Nee. Was eigenlijk ook niet onze intentie. nee, ja, Nee. de intentie was Dus, meer voor ons. Voor onszelf. Zelf. naslag. Ja. Als we er niet meer zijn. En leuk als andere mensen van Kunnen willen genieten. genieten of kunnen genieten. Ja. Ja, sorry hoor Chris, maar ik ging ervan uit dat jij van... Nee, hoor. ja, Nee, jullie ja. kennen elkaar al Jawel. zo Nee, lang. ja. gedurende het... Alleen maar over Tangituru hebben we Ja. het. Gedurende het gesprek eten. kon ik het me weer naar boven halen eigenlijk. ja. En ik weet heel goed waar we het op een gegeven moment over hadden. Ja. En ik heb zelf ook heel erg genoten van de unplugged versie Ja. van het album van Tutti. Ja. En, en? ik zou het echt super tof vinden als wij dat zouden doen met Tangituru. Ja. Dus wie weet komt dat ook. Maar dat was mijn voorstel, hè? Ik Mijn wilde dit voorstel. idee gewoon hier live op de radio. Ja, dat was mijn voorstel. Ik zei, Ah. Artuti, gaan jullie het zingen? Nee, we gaan echt niet zingen. Ik durf niet door te drabben van, door te drukken van, ja, je moet, want over het algemeen, al die artiesten die hier komen, die zingen gaan gewoon. live, is het zo? Ja, dat hoort best wel als artiest zijn eigenlijk. Hè? Ja, en uitgerekende nieuwe groep Tangituru die net wakker is, die moet dat ook gaan zingen eigenlijk. hè? Oh, ja. We zijn al een tijdje wakker. Nou, misschien kunnen we wel een klein stukje Ja, doen dan, hè? precies. Ja, kan. Want Ja, zal daarom, ik beatbox of zo? Misschien een mashup of daarom zo van stelde alle... ik die vraag van, Dat, was het in één keer opgenomen? Want ik geloofde het niet, maar vandaag Per wil ik woordje, gewoon... dus Ja. per woord een take? Oké. Nee, Per woord grapje, een grapje. Nou, ja, misschien een stukje a cappella of zo. van Nu jullie. meteen? Ja! Want ik moet eigenlijk eerst de rek- en strek oefeningen doen. Dus want anders ga ik door mijn rug. Wow. Ja, oké. De beatbox en weet ik veel wat allemaal. Oké. Oké. Ja. Ja? Daar gaan we luisteren, vrienden. Ready? Ik denk dat het gewoon... Zullen we gewoon... Ja, oké. Oké, we beginnen met Ja? ons eerste nummer. ja. Oké. We gaan het gewoon achter elkaar doen, joh. Dan, Oké, let's go. even zenuwachtig, Let's go. toch? Ja? Wacht even. Ja? CG, loro, telu, bapak lan ibu. Ayo ngomong Jawa, ayo ngomong Jawa, ayo ngomong Jawa, ayo ngomong Jawa. Eya, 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 eya. Senin selosong Hey. rebel kemis Ha. cuma karo satu minggu. Hey, Aku bunga karo dino iki. Ojo turu wae ayo tangi. Eya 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 eya. Single wil je niet meedoen trouwens, single? Zullen we hem nog een keer doen met single erbij? Nee. Als ik het doe, dan weet ik zeker dat jullie gelijk de deur gaan opzoeken. Oké. Nou ja. Nou, geweldig. Alright, that's it. A cappella van... On the spot. On the spot. Wauw. Oké, we zijn bij het nummer Tino Iki gekomen. Die gaan we ook zo meteen draaien. Je hebt het een en ander verteld. En ik ben heel blij dat we jullie eindelijk... Punga Panget. Tekak in een studio, ja. En in het vervolg, schroom niet als er iets is en jullie willen komen voor ons optreden. Oh, dat zou geweldig zijn, hè? Hè? Ja, toch? En voor boekingen moeten ze dan bij jullie drietjes zijn. Ja, jullie kunnen ons vinden via socials. Op Instagram, @Tangituru Music. Ja. YouTube, @Tangituru Music. Ook Facebook, @Tangituru Music. Ja. Ook Spotify natuurlijk, Kijk, ja. @Tangituru Music. Ja, want En slaat op in je playlist, draai het, ja. deel het, volg ons. Share it. En zo kunnen jullie ons bereiken. Echt super tof dat we hier mochten zijn. Ja, dankjewel. Papa single Paksa Jawa for life. Ja, succes. En succes, toegewenst. Maar zijn we klaar dan met het interview? Weet ik niet, maar we mij, voeren een eindje aankomen. afsluiten, want ik heb ook nog wat verzoekjes aan de zijn. Oké, dat is het wel een goede timing zo. Ja. Ja, maar ik vind het heel leuk en gezellig om met jullie te zijn hier zo. En bij de eerstvolgende
single, zijn jullie ook natuurlijk welkom. Maar breng je backing mee. Ja. Of, Thanks voor de support. Ja, thanks voor de support. graag gedaan. Ja. En ik wens jullie echt heel veel succes. Ik hoop van harte dat niet net als al die bandjes die opgericht zijn en na 6 maandjes weer opdoeken en over weer een paar maandjes weer op beginnen. Ik hoop van harte dat jullie gewoon doorgaan. Ongeacht wat de mensen ook zeggen. Ik hoop dat Ja, jullie allemaal opbouwend kritiek krijgen. zeker. Support krijgen van al de luisteraars of al die mensen die je tegenkomt. Jullie zijn gewoon een voorbeeld om jongeren eigenlijk ook zo ver te krijgen om zich bezig te houden met de Javaanse taal, maar ook de muziek eigenlijk. Ja. Nou, ook ouderen trouwens, hè, als ik jou in de reden mag Ja. vallen. Ja. Want we horen ook steeds vaker, ook van wat ouderen, van onze generatie of misschien ook iets ouder. Ja. Van hé, mijn kinderen vragen van waarom heeft u mij geen Javaans geleerd? Het antwoord is dan ook van ja, omdat ik zelf niet goed Ja. Javaans kan. Dus we zijn erachter gekomen van dat het niet alleen voor jongeren is, Ja. maar ook voor de net wat oudere jongeren, zeg maar. Of de Ja. jongere Ja. ouderen. Kijk eens Ja. aan. Dat hebben we Ja, al toch? meegekregen. Hebben we meegekregen, Ja. dus Ja. ja. Nou, dat is alleen maar positief. Wauw. Ja. Zeker. Ja, toch? Dankjewel. Dank u wel voor de mooie Nogmaals, woorden. hartelijk dank voor jullie komst en de toelichting. Tangi Touru, we zijn allemaal wakker geschud. En schroom niet, wees niet bang om foutjes te maken, vooral de Dankjewel. Javaanse taal. Maakt niet uit of je met met een Nederlands accent Javaans praat. precies. Het gaat erom dat je verstaanbaar bent. Juist. Ja, toch? En dat je het Ja. leert. En blijft dat je leren. Ja. blijft leren. Let Nou, go. jullie mogen de volgende single aankondigen. Dit is Ja? onze tweede single. Tangi Touru met Dino Iki. Tangi turu, selamat esok. Sugeng enjing, sugeng enjang. Dino anyar, matur nuwun. Turung atus mampu bawang. Lumpat, koyo wedhus. Resik-resik untu atus. Salin tingkatan rambut. Ojo-ojo srewat-srewot. Wes sarapan, wes dolanan, saiki mangkat kerja, aku tutup lawang. Waduh, Kerjane oke, rampung, sesok meneh. Kapan nih? Senang, lusung, rampung, kemas, jawa, garam, setunggu. Aku bunga kalau dino iki, ojo turu wae, ayo tangi, tangi. Saiki jamu wis teko, aku wis bekerja, saiki aku lunga. Aku mlaku terus plonjo, dolan-dolan karo konco-konco. Ayo keparengan, jajan, mangan, ngomong, Jawa, kowe, tenan, bunga, guyu. Ayo melu, ayo joget karo tangi turu. Ayo joget karo tangi. Ayo maco. Jiwo, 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 jiwo. Tenang, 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 tenang. Resip, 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 resip. Lumpat, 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 lumpat. Aku bunga kalau dino iki, ojo turu wae, ayo tangi, tangi.
in me drain, the issue. Win so pay, me angry fushi. Me caso you.